Brood en vis verdwijnt definitief uit Breskens, maar wordt toch niet gesloopt. Het is maandag 14 juni. Dit is Zeeland nu. Kolossaal kunstwerk verhuist naar Terneuzen. Zorgzaam sluit corona-afdeling. Zeeland juicht, maar wel thuis. Goedenavond. Al jaren zat de gemeente Sluis in haar maag met het kunstwerk Brood en Vis van kunstenaar Johnny Berens op de graansilo in de haven van Breskens. De silo moet plaatsmaken voor luxe appartementen en dat leek ook het einde te betekenen voor de beeldbepalende schildering. Maar er is nu eindelijk een oplossing. Het kunstwerk verhuist naar Terneuzen. Ja, het mooiste komt hieruit, maar daar heb ik hem voor ontworpen. Maar ik vind het een hele goede tweede keus. Maar voor het zover is, moet er nog heel wat gebeuren. Het is eigenlijk nog een wonder altijd dat het er nog redelijk goed op staat. Maar ja, je kunt zien, als je goed kijkt, zie je dat er heel veel rode kleuren in zitten. En dat is eigenlijk de rode ondergrond die ik er eerst als hechtprimer op heb gezet. Dat heb ik als basis gebruikt om mijn kleuren op te schilderen. En die verfvlaggen zijn in de loop der jaren gewoon door de weer en wind afgesleten. Dus dat rood komt weer tevoorschijn. Je kunt ook zien, er zitten wat vierkante vlekken op die onderste vis, boven die rug. Daar heb ik in december een proefreiniging gedaan. Na die enorme schoonmaakklus wordt het werk in stukken verwijderd van de graansilo. Het zijn allemaal platen van 5 meter ongeveer, 5,5 meter bij 1,20 meter. En die worden natuurlijk dan vervoerd naar Terneuzen. En dan is het de bedoeling dat ik het daar in gedeeltes ga herschilderen. En dan, als het dan geschilderd is, dan wordt het daar gemonteerd op de silo aan de Zevenaarshaven. We gaan naar Breskens, naar verslaggever Anke Tanihatu. Anke, het heeft wel echt lang geduurd voordat er nu eindelijk een oplossing is. We hadden de moed toch al een beetje opgegeven. Nou, de kunstenaar in ieder geval bijna wel. Die heeft echt 5 jaar lopen leuren met dat kunstwerk. En die had eigenlijk al het idee van, weet je wat, ik zaag het in stukken, ik sloop het eraf en ik ga het veilen voor een goed doel. De voedselbank had hij ook al bedacht, wat natuurlijk prachtig is als je kijkt naar die 2 vissen en die 5 broden. Het zou een mooi goed doel zijn geweest. Maar gelukkig hoeft het allemaal zover niet te komen, want vandaag is er een soort intentieverklaring ondertekend door Martin Verbrugge van Verbrugge Terminals en Marga Vermu, de burgemeester, en Johnny Berens. Nou, ik ken het kunststuk natuurlijk en ik ken de kunstenaar ook, de reputatie. Johnny is natuurlijk een fantastisch creatieve kunstenaar. Ik kom hier vaak, ik heb hier een heel klein zeilbootje liggen, dus ja, dan zie je dat. Dus ik vond de gedachte fantastisch en ja, op die manier kunnen we toch iets terug doen. Ook naar de bevolking van Breskens. Het hangt niet meer in Breskens, maar het hangt in de buurt. En wie weet, misschien over 20 jaar komt het wel terug, dat weet je nooit, hè? Het is erg jammer dat het vertrekt uit Breskens, maar ja, er is geen ander pand gevonden, ook niet in onze gemeente, waar het past. Wij hechten wel heel erg aan dat kunstwerk, dus je weet maar nooit natuurlijk hoe de toekomst loopt. En vandaar dat we gekozen hebben voor een bruikleen. Want ja, wat betekent dat, zo'n bruikleenovereenkomst? Ja, dat was voor mij ook nieuw, want ik dacht in eerste instantie dat Verbrugge Terminals dat gewoon had gekocht. Maar ze hebben gewoon afgesproken dat het daar naartoe gaat, dat het in Terneuzen mag blijven. Dat het dus ook helemaal opgeknapt wordt door Verbrugge. Helemaal overgeschilderd zelfs, want de kunstenaar zei ook nog tegen me van nou, er zijn echt gedeeltes die ik echt helemaal opnieuw moet gaan schilderen. Het is een enorme klus. Maar eigenlijk als het dan daar hangt en de gemeente Sluis zegt nou, we hebben nu ergens een plek, dan mag het dus ook weer terug naar Breskens. Nou denk ik, als ik hier een beetje rond me heen kijk, dat er geen gebouw te vinden is wat 500 vierkante meter ruimte heeft zonder ramen om het op te hangen. Maar goed, het zou kunnen eventueel, maar het is meer een utopie dan werkelijkheid. Ja, en dan Anke, tot slot nog even in Terneuzen. Wanneer kunnen we het daar gaan bewonderen? Nou, er moet nog eerst het een en ander gebeuren. Ik geloof dat het eerst moet het schoongespoten worden, dan moet het eraf. Dat gebeurt allemaal nog dit jaar. Dan wordt het naar een loods gebracht. En dan gaat Johnny Berens eigenlijk volgend jaar pas beginnen met die herschildering en die restauratie. Dus ik denk dat we over 1,5-2 jaar pas kunnen zeggen van nou, wat hangt daar een mooi kunstwerk in Terneuzen. Nu nog in Breskens. Anke, dankjewel. Bij de Krammersluizen bij Bruinisse is vanochtend een man zwaar gewond geraakt toen hij in een put van 14 meter diep viel. 2 brandweermensen zijn afgedaald in de put om de man eerste hulp te verlenen. Klimspecialisten van de brandweer en de politie hebben hem er vervolgens uitgehaald.
is naar het ziekenhuis gebracht met een traumahelikopter. De toedracht van het ongeluk wordt onderzocht door de arbeidsinspectie. De politie heeft vandaag in het buitengebied van Aardenburg een voorwerp gevonden dat mogelijk nieuw licht kan werpen op de zaak Ishelle van der Velde. Het voorwerp werd gevonden bij een zoektocht naar spullen van Ishelle door het landelijk team onderwaterzoekingen en de recherche. Het NFI gaat nu onderzoeken of het voorwerp echt van Ishelle is. Ishelle van der Velde uit Oostburg verdween half december vorig jaar. Ze werd 2 maanden later dood teruggevonden. Opruimduikers van Duik de Noordzee Schoon zijn dit weekend onder schot gehouden door de politie. Ze werden aangezien voor cocaïneduikers en dus sprongen er 12 zwaar bewapende politieagenten van een speciaal arrestatieteam aan boord en moesten ze hun handen omhoog houden. Nou ja, natuurlijk als er in één keer wapens op je worden gericht en je moet met je hand omhoog gaan staan en je wordt beschuldigd van terrorisme, ja, dat zijn we dus absoluut niet. In Rotterdam werden de duikers uren ondervraagd, waarna ze pas weer werden vrijgelaten. Maaide het waterschap vorige week nog een zeldzame bokkenorgis weg. Dit keer ging het mis met de bijenorgis bij Kolijnsplaat, die door een boer werd weggemaaid. Tot verdriet ook van het waterschap. In Breskens wordt een stuk land waar de bokkenorgis nu nog wel bloeit, daarom voorlopig niet door het waterschap gemaaid. Ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen schaalt de coronazorg verder af. In het ziekenhuis liggen nog maar 2 patiënten. Beide liggen nu in een aparte isolatiekamer en daardoor hoeft er niet langer een hele afdeling coronaproef te worden gehouden. In ziekenhuis ADAZ in Goes liggen nog 5 patiënten. 2 op de intensive care en 3 op de verpleegafdeling. In totaal liggen er dus nog 7 coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen. Ter vergelijking, 5 weken geleden waren dat er nog 40. De film Slag om de Schelde heeft sinds de heropening van de bioscopen op 5 juni al 100.000 bezoekers getrokken. Daarmee krijgt het Nederlandse oorlogsepos de status van gouden film. Hoewel in de bioscopen nog maar 50 mensen per zaal worden toegelaten, is de Slag om de Schelde al de tweede film die de 100.000 bezoekers is gepasseerd. Langzamerhand loopt onze provincie weer vol met toeristen. En dat is natuurlijk een mooi gezicht, maar voor de Middelburgse Kevin is dat niet zo handig. Hij is namelijk blind en moet nu extra opletten. Gelukkig heeft hij zijn hond Dinja die hem een handje kan helpen. Als het nou heel druk is in de stad hier, hoe helpt Dinja jou dan? Ja, dan laat ze me ook gewoon tussen de mensenmassa door. En dat gaat, vind ik, altijd lekker vloeiend. Ik merkte ook dat het voor mij heel veel energie kostte om dat met taststok te doen. En Dinja neemt heel veel energie die je daarin steekt, of die je daarvoor nodig hebt, neemt zij ook weg. Omdat zij natuurlijk mijn ogen is, in principe. Goed zo, meis. Goed zo. Als je een normaal gezichtsvermogen hebt, dan zie je 100%. En ik zie 6.000ste van 1%. Voordat Kevin Dinja kreeg, gebruikte hij alleen zijn blindenstok. Maar met Dinja aan zijn zijde gaat het toch allemaal wat veiliger. Als de straat wel eens open was gebroken, dan was het voor mij wel eens moeilijk om er doorheen te komen. Maar zij geleidt mij daar doorheen. We hebben verschillende commando's die ik tegen haar zeg, die ze dan ook doet. Zoek trap hoog of zoek trap laag kan ze ook. Zij laat me om obstakels heen. Ze geeft stoeprandjes aan. Ja, wat nog meer eigenlijk. Dinja helpt Kevin eigenlijk met alles in het verkeer. En dat gaat dus zo. Goed zo, sta. En over. Zoek stoep. Goed zo, meis. En daarna natuurlijk een welverdiende beloning. Kevin verwent Dinja maar al te graag. Je bouwt een band met zo'n beestje op, dat is gewoon onbeschrijfelijk. Zo'n lief is ze. Tot de 7e of tot de 8e blijft ze mijn geleidehond en dan gaat ze met pensioen. Maar dan heeft ze dat gouden mandje bij ons thuis. Ik hoop Dinja te kunnen houden tot zij overlijdt. Of tot aan haar overlijden. Volgens de veiligheidsregio heeft Zeeland op een verantwoorde manier naar het EK gekeken.
En is er tot nu toe geen sprake geweest van ongeregeldheden. Maar dat betekende niet dat er niet volop werd genoten van een spannend potje voetbal. Ja, kom maar door! Ja! Feest in Kloosterzande, want het Nederlands elftal won gisteren zijn eerste EK-wedstrijd met 3-2 van Oekraïne. Ook deze fans in Koudekerke kunnen een extra rondje Polonaise lopen door hun eigen Oranjestraat. Jaren geleden zijn we ermee begonnen en toen dachten we van nou we gaan wij wonen daar het huis versierd. En toen dachten we nou we gaan zo eens beginnen. En langzaam maar zeker gingen er steeds een beetje meer doen, dus dat was superleuk. Ja. En we zijn natuurlijk voor Oranje. In het oranje gehuld. Maar waar ga je de wedstrijd kijken zo meteen? Helaas niet op het terras vanavond. Maar ja, dat mag niet hè, van Mark. Dus bij mijn vriendin thuis. Op terrassen kan je niet ergens kijken, want het meeste gaat dicht. En, ja, wel zonde, maar het is wel... ik denk met een paar biertjes en een oranje shirtje aan, dan helpt het wel. Ik ben een Belg. Ik ben ook supporter van de Rode Duivels. Maar ik vond het kon niet anders dan iets oranje aantrekken op een avond dat oranje speelt. Dus. En hoe gaat er vanavond gekeken worden? Waar? Ja, dat wordt moeilijk. Dat zal op het hotel zijn of ja, de eerste helft op café. Veel opties hebben we niet. Dat is dan toch een beetje patriotisme, als je dat zo zou willen benoemen. Nou goed, nee, goed, ik ben natuurlijk wel een ras-echte Nederlander, noem het zo maar eventjes. En daar hoort dat oranje gevoel wel bij. We zitten hier in een leuk gezelschap. Er is zelfs een Belg bij. Ja goed, dat nemen we dan op de koop toe. Maar hij heeft wel de goede intenties, heeft hij gezegd. Dus nee joh, het is natuurlijk niet als in het stadion. Maar wij zitten hier prime op de eerste rang zijn. Zit er een beetje aan. Maar de bal is onbereikbaar voor hem. Denzel Dumfries. Het is gedaan hè. En nu feesten tot in de late uurtjes hier. Ja, dit sluit niet voor 1 uur denk ik hoor. Het blijft nog langer rustig in Kloosterzande. Ja. Wat ik in ieder geval gehoord heb is dat we geen handhavingsvraagstukken hebben gehad, dat het uit de klauwen loopt. We zijn met elkaar van het slot aan het komen. Hè? En ja, dit zijn die momenten waarop je ook elkaar weer wil zien en kunt zien. Maar het blijft opletten zolang nog niet iedereen gevaccineerd is. Dus laten we het hoofd erbij houden. En dan kan het hard spreken als inderdaad Nederland blijft winnen. Ja, vanavond is er weer een overleg in Utrecht tussen een deel van de burgemeesters van Nederland. Daar wordt ook weer het kijken naar Oranje besproken. Wat verwacht u dat er nog veranderingen gaan komen vanavond na dat overleg? Ik denk dat ze vooral doorkijken naar de wedstrijd van 21 juni. En daarna, nou laten we hopen dat er een daarna komt, hè, want dat betekent dat we in de volgende ronde zitten. Kijk naar wat er kan, want we blijven natuurlijk wel met een risico spelen. Het is niet zo dat corona al voorbij is. Kijk naar wat er in Engeland gebeurt. We moeten alert blijven met elkaar. Opnieuw was het een droge, warme en zonnige dag vandaag. Met een maximumtemperatuur van 27 graden, wel onder ideale omstandigheden. Aan zee bleef het met 22 graden wel een stuk koeler. Morgen een afwisseling van zon en wolken. Blijft op de meeste plaatsen wel droog. Het wordt ongeveer 23 graden. De wind is zwak tot matig uit het noorden tot noordoosten. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Morgen dan zijn we er natuurlijk weer en tot die tijd 24/7 altijd online. Ik wens u nog een hele fijne avond.